Hallo en welkom, ik ben Sabrina en ik heb vandaag weer de allernieuwste Look Fantastic Beauty Box, die van september. Ik ben echt heel erg laat met het unboxen en dat komt omdat ik lekker op vakantie was. Dus bij deze komt die alsnog. Ik heb verschillende soorten abonnementen en ik heb zelf een 12 maanden abonnement en die kost €15,50 per maand. Er zit deze maand zowaar weer een boekje bij en dit is de Celebrate Good Times Edit. Dat betekent dat er gelukkig ook weer een sneak peek is voor volgende maand. En deze keer is dat eentje van Rituals. Dit is de Ritual of Mare Body Cream, een 70 ml. Die krijgen we dus volgende maand in de box. Die ken ik nog helemaal niet. Dat is volgens mij een nieuwe lijn van Rituals, dus ik ben best wel benieuwd hoe die ruikt. En er komen blijkbaar ook nog allemaal limited editions aan. Er staat Deluxe Collective en er komt ook een samenwerking met Neon. Oké, genoeg gepraat. Laten we gaan kijken wat er deze maand in zit. Dan gaan we beginnen met wat vorige maand de sneak peek was voor deze maand. En dat is namelijk van By Terry, de Baume de Rose. Ik heb deze al gebruikt en het is echt een onwijs lekker product. Je hebt hem in deze vorm, je hebt hem ook nog in zo'n klein potje. En deze zit in mijn tas en dat potje dat staat op mijn nachtkastje. Want het is echt heel erg lekker spul. En hij is ook behoorlijk duur. Ze stoppen in het boekje geen prijzen meer tegenwoordig. Maar volgens mij, nou, pin me er niet op vast, maar ik dacht dat hij iets van €15 waard is. Er zit shea butter, rose flower wax en vitamine E in. Ik heb hem voor de grap toch even opgezocht en het verschilt per website. Ik zie hem staan bij Feel Unique voor €15,96. Hij staat bij Parfum Dreams voor €18,95. En zo verschilt het dus een beetje waar je hem koopt, wat de prijs is. Maar in principe heb je dus eigenlijk gewoon de hele box er al uit met alleen maar deze. En het is echt een waanzinnig lekker spulletje. Dan gaan we verder met eentje waar ik ook echt heel erg enthousiast over ben. Dit is er namelijk eentje van Christophe Robin. Dit is de Hydrating Melting Mask with Aloe Vera. Hydrated Hair, Shiny and Plump Length. Van deze heb ik een full size gebruikt en die zat volgens mij vorig jaar van Look Fantastic in die moederdagbox. En je doet er best wel lang mee, maar hij ruikt heel erg lekker en hij is op de een of andere manier, hij is niet heel erg dik of zo, hij is nog best wel dun. Maar ja, ik weet niet, mijn haar ging er gewoon best wel goed op. Dan hebben we een crème van SVR Laboratoire Dermatologique. Dit is de Palpebral Crème. En er staat dat er Hyaluronic Acid en Omega 3, 6 en 9 in zit. Dit is blijkbaar een oogcrempje. Ik zie dat helemaal nergens op de verpakking staan, maar het staat hier in het boekje. En dit merk, dat ken ik voor de rest helemaal niet, behalve dat ik het overal in Frankrijk, ik kom net uit Frankrijk, en daar zag ik dit overal staan bij de apotheken en zo. Maar als dit een oogcrempje is, want dit is 15 ml, heb je best wel grote kans dat dit gewoon een full size is. Volgens mij is dit inderdaad een full size, want ik heb hem opgezocht en ik zie hem bij Look Fantastic voor €16,95 staan en dat is dan 15 ml. Hij is blijkbaar voor mensen die een beetje last hebben van jeukerige ogen en een beetje gevoelige ogen, zeg maar. Want er zit geen geur in, er zit geen parabenen in, geen preservatives, geen alcohol, geen kleurdingen en hij is dus hypoallergeen. Dan hebben wij een product van wat volgens mij Trina is. Dit is de 575 The Color Pen Eyeliner in bruin. En dit is het puntje. Ik vind het super leuk dat ze er een keertje een bruine in stoppen. Ik vind het ook echt een mooie kleur, donkerbruin. Leuk. Dan hebben we iets van Ameliorate. Dit is de Smoothing Body Exfoliant. Specialist skincare for bumpy skin, very dry skin, rough skin en ingrown hairs. Dit is de Intensive Hydrating Retexturizer. Ik heb na het lezen van de verpakking nog steeds echt geen idee waar dit voor is. Even kijken. Het is blijkbaar voor mensen die last hebben van keratosis pilaris. Dat is the bumpy chicken skin-like texture that often shows up on the back of arms and legs. And this moisturizer is the secret to smooth and supple skin. Oh, daar heb ik ook een heel klein beetje last van de laatste tijd. Een beetje van die, ja, hoe zeg je dat, van die rode bultjes. Ik denk dat dat het is. Oh, het is ook best wel interessant hoe je dit moet gebruiken. Er staat namelijk, use 2-3 times weekly, massage into dry skin before showering or bathing. Leave on the skin for a few minutes to ensure the product works to its optimum before rinsing off. Wat een grappig product. En dan zijn we alweer bij het laatste product. Dit is van Beauty Pro, de Brightening Sheet Mask. Er zit collagen, vitamin C en aloe vera in. Brightens complexion and improves elasticity. Targets the fine lines and wrinkles. Het is natuurlijk niet echt een knaller om mee af te sluiten, want een maskertje is wel een beetje standaard in beautyboxen. Maar dat gezegd hebbende vind ik het echt een hele toffe box. Ik ben super blij met die By Terry Baume de Rose en dat maskertje van Christophe Robin. Die zijn echt heel tof. Ik vind het super leuk dat ze er een keertje een bruine eyeliner in hebben gedaan. En deze crème, dus de oogcrème, is best wel handig en gewoon een full size. En ik vind dit eigenlijk ook nog best wel een leuk product. Dat product voor die gekke bultjes op de armen. Dus ik ben echt heel erg enthousiast. Ik vind dit echt heel tof. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.